Begitu ada yang mulai lihat satu titik hitam mulai mendekati, Dus zodra zij dus eigenlijk één bepaalde zwarte punt zien naderen. lalu muncul lagi, jadi tergantung kalau ini 20 betina, maka itu 20 jantan yang terbang. Oh, dus als er dus eigenlijk 20 vrouwtjesvogels staan, dan moeten er dus eigenlijk 20 mannetjesvogels in de lucht staan. Begitu mereka menunggu mereka yang jantan mulai dekat, Zodat zij zien dat ze eigenlijk de mannetjesvogel beginnen te naderen. maka ini laki-laki itu ngeper namanya, saudara, begini. En dan doen ze inderdaad gepperen. Oke lah. Is dit verbaren? Dus niet Ya, vertalen. jadi bisa bayangkan waktu kakinya dengan ekornya dipegang, Dus ze dus eigenlijk die poten en de staaf vasthielden. lalu sayapnya kan per gitu sayapnya Is itu. op en neer klappen met de vleugels. Nah, itu yang saya kagum pada merpati, saudara. En dan verbaas ik me nogal over die vogel. Bayangkan ini nggak cuma 1, 2. Stel eens voor dat je ziet 1, 2 vogels die er staan. Ini banyak, Er saudara. zijn veel van die vrouwtjesvogels. Dari jauh. En vanaf de verte. Si merpati tahu mana bininya. Ze weten exact welke hun vrouw is. Itu yang saya kagum pada mereka. En daar verbaas ik me nogal over van die Jadi ini yang dibawa per gitu, saudara. Ze gingen steeds verder met purperen. Nggak ada merpati, shoot, keliru gitu sebelah sih. Dan is geen uit van, oh ja, dat is een verkeerde vrouw. En daar moet je zijn. Luar biasa. Ziet u? Dan ingat, mereka nggak pakai kacamata. En onze ouders gebruiken geen bril. Kita saja pakai kacamata masih kurang ajar. En wij met een bril op zijn, dat is zo brutaal. Kun je nagaan. Betul tidak, saudara? Kita Waarom belajar. niet, sisters? Maka itu merpati ini gambar simbol yang hebat sekali. En daarom is juist een geweldig symbool voor ons God. Jadi merpati nggak akan selingkuh. Dus hij zal nooit overspel plegen. Dia setia pada pasangannya. Hij is nauw. Luar biasa. Ziet u? Yang kedua, merpati itu nggak punya empedu. En het tweede, ze hebben geen faal. Itu merpati nggak pernah pahit hati. Daarom zijn ze nooit verbitterd. Ayo kita bertobat hari ini. Laten we daarom ons vandaag bekeren. Yesus adalah suami kita. Jezus is onze echtgenoot. Kita adalah mempelai perempuan. Wij zijn zijn bruid. Banyak orang Kristen salah menggunakan Matius 19. Vele christen gebruiken Matthäus 19 op verkeerde manier. Boleh cerai karena perzinahan. Ze kunnen misschien scheiden vanwege het oostspel. Kita salah baca. Wij lezen het verkeerd. Walaupun Yesus berkata, boleh kecuali karena zina. Ondanks dat Jezus gezegd heeft, als je dus overspel pleegt, Ya, mari saya pakai hukum ini. laat ik daarom deze regel gebruiken. Saya tidak hafal hukum-hukum tentang perzinahan, pembunuhan, pencurian, perampokan, itu polisi dan hakim yang hafal. Ik ken de wetten niet uit mijn hoofd over het overspel, niet al die wetten en regels, dat is de taak van de rechter. Kalau di Indonesia namanya KUHP. In Indonesië, de instantie doet dat heet KUHP. Ada 2 arti. Dat betekent, dat heeft 2 betekenissen. Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau Perdata. Dat is eigenlijk, de wet wordt eigenlijk voor, Ya hukum begitu loh pokoknya. voor mensen die overtredingen begaan. Tapi arti yang kedua, kasih uang habis perkara. Maar de tweede betekent van, geef geld en dan is je zaak opgelost. Saya itu sering pelayanan ke penjara. Vaak heb ik bediening in de gevangenis. Ya saya sering bebaskan orang. Kalau sudah waktunya selesai, saya bayar mereka untuk bebas. En als het de tijd is, ga ik een borgsom betalen. Nah, di semua penjara Indonesia, orang-orang itu sudah punya hukum. Berkata Indonesia bukan Pancasila tapi Heksasila. Bukan 5 tapi 6. In Indonesië dus, hebben ze dus een wet, dat is in Pancasila, dus geen 5 wetten, maar Heksasila, dus 6 wetten. Ya, saya tanya, apa yang ke-6? Wat is dan de 6e wet? Bukan yang ke-6, Pak, tapi yang pertama. Het is eigenlijk niet de 6e, maar het is de eerste. Oh ya? Apa Oh ya? ja, wat is het dan? Keuangan yang maha kuasa. Dus het geld is almachtig. Itu Indonesia, saudara. Dat is nou Indonesië. Semuanya uang mah itu rusak negara itu. Maar dat geld, dat vernietigt het land eigenlijk. Saudara, mari kita kembali lihat ini. Laten we daarom teruggaan hierna. Bagaimana Yesus Tuhan melakukan hukum perzinahan? Hoe past zij dat overspelswet toe eigenlijk? Jadi, Jezus dat. KUHP saya tidak hafal, Dus KUHP is de normale wetten, al die wetten ken ik niet uit mijn tapi hoofd. kalau KUHS saya hafal. Maar KUHS ken ik wel uit mijn hoofd. Kitab Undang-Undang Hukum Surga. Dat is de wet van de hemel. Itu saya hafal. Dat weet ik wel uit mijn hoofd. Dengarkan yang masih ngotot dengan Matius 19. Boleh cerai kecuali karena zina.
Luister goed, als je dus toch nog volhoudt over die Mattheus 19, mag scheiden als je als hoofdspel is geweest. Mari kita lihat ini. Laten we goed hier naar kijken. Dalam Matius pasal 5, In Mattheus hoofdstuk 5 KUHS berkata, zegt ons KUHS van de hemel, berzina buat surga het hoofdspel plegen voor de hemel. itu nggak cuma megang seseorang, Dat is niet alleen iemand vasthouden, nggak cuma peluk seseorang, iemand anders omhelzen, nggak cuma tidur dengan seseorang. of slapen met iemand. Lebih hebat lagi. Dat gaat nog veel verder. Hukum surga berkata, De hemelse wet zegt ons, apabila kamu melihat seseorang dan terangsang menginginkannya, als je iemand ziet en je verlangt naar de persoon, maka kita sudah apa dengan orang itu? wat hebben we dan gedaan? Berzina dengan orang itu di pikiran kita. Dan heb je al overspel gepleegd met de persoon in onze gedachten. Ayo, kalau kita melek semua nggak buta, Dus als wij allen dus niet blind zijn, janji. Berani berkata nggak ada yang pernah berzina? durft u te zeggen dat u nooit overspel heeft gepleegd in uw leven? Kok diam semua? Saya Oh, tanya. je zit weer stil. Ik vraag u dit hoor. Ayo, jangan ngaku. Beleid het. Nah, makanya jadi kalau kita pakai hukum surga, Dus als wij de hemelse wet toepassen, bukan cuma istri kita yang pernah berzina, kita juga pernah berzina. niet alleen onze echtgenoot heeft overspel gepleegd, dat hebben wij natuurlijk ook uiteraard gedaan. Karena kita masih punya mata. Omdat wij nog steeds die ogen hebben kunnen zien. Jadi, kalau boleh diceraikan karena zina, Dus als je dus overspel is geweest, dan mag je scheiden. nggak ada yang utuh pernikahan kita semua. Dan zal geen huwelijk zich staan kunnen houden. Baca Efesus 5:33. Lees Efesius 5, Ya, ayat 33. Silakan dibaca. Kalau saudara baca dari ayat yang ke-22 di Efesus 5, Als je dat leest in vers 22 uit Efesius 5, itu bicara soal suami istri. dan spreekt over man en vrouw. Nah, Yesus menempatkan diri sebagai suami. En Jezus plaatst zichzelf als een man. Nah, dalam ayat 33 dikatakan, En in vers 33 wordt er gezegd, dus intussen ook gij, laat ieder voor zich zijn nah, vrouw ieder. zorg hebben. Kata ieder itu bukan cuma kita suami istri, tapi Yesus juga ikut di situ. Dus dat woord ieder, dat zegt niet alleen al voor, dat is niet alleen gezegd voor ons als man en vrouw, maar Jezus neemt ook hierin deel. Karena dari ayat 22 dia sudah menempatkan diri, aku suami buat gereja. Maar in 22 zegt hij over zichzelf, ik ben de man voor de kerk. Jadi bagaimanapun juga bagi kamu masing-masing, Dus hoe je dat dan ook keert voor u en ieder van u, itu Yesus juga. dat gaat over Jezus. Berlaku hukum ini. Lanjutkan. Geldt deze wet. Hukum apa? Wat voor wet is het dan? Voor zich zijn eigen vrouw zo lief hebben als zichzelf en de vrouw moet ontzag hebben voor haar man. Jadi Yesus pun sebagai suami, dia menghormati, mencintai istrinya, itu kita. Jezus als man houdt ook van ons, respecteert ons en heeft ons lief. Dan kita sebagai gerejanya harus hormat, tunduk kepada dia. En wij als een kerk moeten ontzag hebben voor hem. Nah, kalau kita istrinya Tuhan Yesus, En als we nou de vrouw zijn van Jezus, dengan hukum perzinahan tadi, door middel van die regel van de wet van het overspel plegen, berarti Yesus sudah lama bisa ceraikan kita. dat betekent dat Jezus ons al lang heeft kunnen scheiden. Karena kita berzina. Omdat wij overspel hebben gepleegd, toch? Betul tidak, saudara? Waarom, broeders en zusters? Tapi mengapa dia nggak akan ceraikan kita? Maar waarom wil hij niet van ons scheiden? Ya karena trouw dengan getrouwd tadi itu. Vanwege de karakteristiek van hem van trouw en getrouwd zijn. Dia nggak akan ceraikan kita. Zal hij ons nimmer scheiden. Sekurang ajar apapun kita. Hoe brutaal wij ook zijn geweest. Jadi tidak ada kata cerai dengan alasan apapun dalam pernikahan kita. Er zal dus eigenlijk geen reden voor een echtscheiding ook mogen zijn in ons leven. Mengampuni, menerima. Vergeven en kunnen aannemen. Karena Yesus seperti itu atas kita. Zo is ook Jezus tegenover ons. Nah, di situ anak-anak kita akan belajar. Daarin zullen we onze kinderen gaan leren. Betapa mama menghormati papa dan papa mengasihi mama. Hoe mama dus eigenlijk papa ontzag heeft voor papa en hoe papa dus mama lief heeft. Anak-anak kalau besok mereka besar dan menikah, Als die kinderen later groot worden en gaan trouwen, maka akan lihat hidup kita. dan zullen ze terugkijken naar ons leven. Maaf kepada anak-anak. Excuses voor de kinderen. Saya berdiri atas nama papa mamamu. Ik doe dit namens je papa en mama.